Piranha Movies. Yo, de gasten, ik denk dat iedereen inmiddels wel bekend is met de aanslagen in Parijs van afgelopen vrijdag. Daarbij vielen 129 slachtoffers. Het is een gruwelijke, afgrijzelijke daad die daar gepleegd is door verknipte zielen. Je merkt dat iedereen meeleeft met Parijs en zijn of haar steunbetuigingen wil uiten. Dit kan op Twitter door middel van tweeten met hashtag PrayForParis. En dat resulteert zowel op Twitter als op Facebook in een soort hele rare hype waarbij eigenlijk niemand echt gelukkig wordt. Daarom dacht ik bij mezelf, er moet een soort alternatief zijn. Stel je wil niet tweeten met hashtag PrayForParis. Dan kan je met genoeg andere dingen tweeten, zoals de volgende. Hashtag PrayForBeirut, omdat Hezbollah 2 dagen geleden een hele grote aanslag heeft gepleegd. Hashtag PrayForYola, niet zo lang geleden vielen er 32 doden dankzij Boko Haram. Hashtag PrayForMogadishu, 12 doden door Al-Shabaab. Hashtag PrayForTurkije, dat er vrede gevonden kan worden met de Koerden en dat de aanslagen daar ophouden van ISIS. Hashtag PrayForRaqqa, in de hoop dat niet de onschuldige burgers van Syrië gaan sterven bij de Franse bombardementen. Hashtag PrayForQatar, dat er niet meer onnodig veel mensen zullen sterven tijdens het bouwen van de stadions voor het WK 2022. Hashtag PrayForJapan, dat de aardbevingen daar ophouden. Hashtag PrayForPakistan, dat ook daar de aardbevingen heel snel mogen ophouden. Hashtag PrayForGroningen, dat ook daar de aardbevingen ophouden. Hashtag PrayForNoord-Korea, dat de dictatuur daar snel op mag houden en dat de mensen in dat land weer normaal te eten krijgen. Hashtag PrayForAustralië, dat de bosbranden daar heel snel op mogen houden en niet verder uitbreiden. Hashtag PrayForMoskou, dat alle homoseksuelen in Moskou snel zichzelf kunnen worden in hun eigen land. Hashtag PrayForMolenbeek, dat onze zuidenburen eindelijk Molenbeek op orde kunnen krijgen. Hashtag PrayForTibet, dat het land eindelijk onafhankelijk kan worden van China. Hashtag PrayForMexico, in de hoop dat daar eindelijk een keer alle drugskartels weggaan en dat het land in vrede zichzelf kan ontwikkelen. Hashtag PrayForMaldiven, opdat deze eilandjes over 10 jaar niet onder water hoeven te staan dankzij het broeikaseffect. En onthoud 1 heel belangrijk ding en dat is dat je met 1 vind ik leuk echt niemand helpt in Afrika. En dan heb ik ook goed nieuws jongens, ik ga ook direct shirtjes drukken van al deze hashtags, die kan je binnenkort bestellen. Nee, natuurlijk niet. En voel je vrij om deze video te tweeten met een van de hashtags die in deze video zaten, zodat we allemaal heel erg hypocriet overkomen. Of verander je Facebookfoto naar een vlag van een van de landen die in deze video is voorgekomen. Dat schijnt nu ook helemaal in te zijn. Ik wens heel veel sterkte toe aan iedereen die in Parijs woont. Mocht jij nou alles in 1 keer willen tweeten, dat kan ook. Hashtag PrayForTheWorld. Bedankt voor het kijken en ik check jullie later. Banjo Movies every Sunday at 2:00.